Goed dat je kijkt naar Student Report, het kanaal dat moeilijke UT-zaken makkelijk brengt. Met deze maand een reportage over de internationalisering. Want een groot deel van de studies is dit jaar Engelstalig geworden. Maar waarom? En hoe gaan de verenigingen hiermee om? Student Report zoekt het voor je uit. Het bestuur van de Universiteit Twente heeft in 2014 een 5-jarenplan gemaakt, Vision 2020. Naast dat grafische ontwerpers zich hebben uitgeleefd op het maken van een animatiesite, een brochure en een presentatie waarin de UT ineens wordt afgebeeld als boot, staan er ook inhoudelijk interessante dingen in Vision 2020. Zo geeft het bestuur de UT de volgende kernwaarden: maatschappijgericht, synergiegedreven, ondernemend en internationaal georiënteerd. In de internationaliseringsvisie staat bijvoorbeeld dat in 2020 opleidingen in de regel in het Engels zullen zijn en dat de meeste science-opleidingen in het collegejaar 2016-2017 overschakelen. Ook staat erin dat de formele taal in 2018 op de campus Engels is. Maar wat is internationalisering nou eigenlijk? Wij vragen het manager International Affairs, Sander Lotse. Ik heb er wat moeite mee om dat te omschrijven, omdat internationalisering altijd wordt gezien als een soort vergaarbak van het Engelstalig maken van het onderwijs tot een kwaliteitsslag, tot en met de internationale samenwerking die we als universiteit met andere universiteiten hebben. Dus internationalisering is eigenlijk een enorm breed begrip. Eigenlijk zou het een middel moeten zijn om de onderwijskwaliteit te versterken, te verbeteren. Dus het doel van de internationalisering is om studenten gewoon goed onderwijs aan te bieden en dat in een internationale context. En we willen graag de Global Citizen opleiden. Dus dat betekent dat we studenten eigenlijk een maximale ervaring willen geven, zowel hier op de campus, in een internationale context, als in het buitenland. Dus internationalisering zal je niet als doel moeten formuleren, maar echt als een middel. En wat vinden jullie ervan dat de universiteit al zo internationaal gemaakt wordt? Ik vind het heel vet dat er steeds meer internationale studenten naar de universiteit komen. En dat betekent ook dat de universiteit kan blijven groeien. Maar het brengt wel problemen met zich mee. Bijvoorbeeld een theatervereniging die nu in het Nederlands een voorstelling doet, kan moeilijk even internationaal gaan worden. Voor nu hebben we eigenlijk er vooral voor gekozen om alle communicatie in het Engels te houden. Dus alle e-mails die we uitzenden en ook alles wat we hier in de Rubix hebben hangen, dat we dat in het Engels doen. Daar zijn we nu nog steeds een beetje mee bezig. En verder hebben we eigenlijk besloten om het gewoon met rust te laten. We laten gewoon mensen hier zitten en hun eigen ding doen. En we gaan niemand dwingen om Engels te praten. En eigenlijk komt het daardoor vanzelf ook wel. Waarom is ervoor gekozen om de bachelors Engels te maken? We zien dat heel veel studenten uit de middelbare school komen en daar al heel veel Engels gebruiken. En dan is het eigenlijk heel merkwaardig dat je op het moment dat je bij de bachelor begint, het onderwijs voor een deel al in het Engels is. De boeken zijn al in het Engels. En in de master willen we wel naar het Engels gaan. Tegelijkertijd willen we ook graag een internationale classroom hebben. Dus we willen graag dat studenten ook in de klas veel meer in het aanraking komen met andere internationale studenten. En om internationale studenten op de UT te kunnen verwelkomen, dan moet je ook het onderwijs in het Engels aanbieden. Is de Student Union zelf een internationale vereniging? We hebben niet heel veel internationale medewerkers, maar we proberen wel zo open mogelijk te staan voor iedereen. En al onze communicatie is ook of Engels of tweetalig. En alle activiteiten die we doen, maken we ook beschikbaar voor internationale studenten. If you want to be a member of our association, then it has to be Chinese students. But our activities and events are faced to all the international students and also include the school. Wat heeft het voor meerwaarde voor de buitenlandse studenten om hier te komen studeren? De Universiteit Twente is een van de beste universiteiten ter wereld. We zitten in de top 150, afhankelijk van welke ranking je precies gebruikt. En ik denk dat er zijn gewoon heel erg veel studenten in het buitenland die graag aan een topuniversiteit willen studeren. En de Universiteit Twente is daar eentje van. If you go to university here, is it more valuable than in your own country? It depends on, because as I know, for the master student and PhD, it is valuable for them because they already have some education experience in China. Then they come here to have a different type of education system. Here, in the Netherlands, the education system is more open. Yeah, but in China, maybe it's more about you learn from the teacher, but here it's more about self-study. Is het niet raar om in een Nederlands land een Engelstalige studie te volgen? Ik weet niet of raar precies het goede woord is. Ik kan me wel voorstellen dat 30 jaar geleden was het misschien een stuk minder
logisch om een Engelstalig onderwijs aan te bieden. Maar je ziet tegenwoordig wel dat de hele samenleving verengelst in zekere zin. De stof wordt al in het Engels aangeboden, de boeken zijn in het Engels. Dan is het denk ik niet zo heel erg vreemd dat je vervolgens ook het onderwijs in het Engels gaat aanbieden. En wat is de invloed voor de studenten/studieverenigingen van het internationalisering? Nou, ik denk dat het wel, kijk, hoe meer studenten uit het buitenland hier komen, hoe belangrijk het ook wel wordt dat studenten zich, net zoals zeg maar de Nederlandse student, hier thuis voelen. En de UT staat bekend om actieve studenten. Iedereen zit in een studentenvereniging, studievereniging, sportverenigingen. En die verenigingen zijn er in principe voor iedereen, dus ook voor onze Engelstalige of tenminste anderstalige studenten. Dus het is wel een hele belangrijke vraag om na te denken over hoe je daar dan mee om moet gaan. Of je daar iets speciaals voor moet oprichten of dat je op de een of andere manier toch moet zorgen dat die twee groepen toch wat makkelijker bij elkaar komen. Dat is niet makkelijk en ik denk ook niet dat je daar nou heel erg veel beleid, dus plannen voor moet gaan maken, maar dat het iets is wat gewoon in de praktijk moet blijken. Voelen jullie genoeg gesteund vanuit de universiteit in verband met internationalisering? Nou, voor mijn gevoel, en ik denk ook van ons bestuur verder wel, is het wel zo dat we het vooral zelf moeten doen. We krijgen niet echt iets aangereikt. Ja, de studie is natuurlijk zelf ook Engels geworden, maar ze helpen ons niet echt bij dit proces. What can the university do to make it better for international students? For example, for the doctors, it's not really clear for new students how to find a doctor. So if it is possible, there has a workshop to introduce them, like how to go to talk doctor, and how to like handle their insurance, something like this. Because many new students ask us, like how can we pay the insurance? It's more like something is automatically, but you have to do it first in the first time. Het valt veel studenten op dat er op dit moment heel veel studenten zijn op de UT. Heeft dit dan te maken met de internationalisering of is dit gewoon toevallig? Mij valt niet op dat er op dit moment, volgens mij de cijfers zeggen niet dat er nu heel veel meer studenten zijn dan de afgelopen jaren. De fluctuaties zijn, dat gaat om percentages, dus het zullen er een keertje 100 hier meer zijn. Het is wel zo dat sommige studies op één moment veel aantrekkelijker zijn dan andere. Hoe vinden de Nederlandse studenten het dat het nu in het Engels moet? Nou, voor zover wij het merken is het eigenlijk geen probleem. Want je hebt altijd wel een beetje groepjes van vrienden en die blijven ook wel bij elkaar. En af en toe mengt het toch wel. En als Nederlanders merken dat er iemand bij zit die geen Nederlands spreekt, dan switchen ze eigenlijk best wel gauw. En ja, bij ons gaat het eigenlijk wel redelijk vanzelf. Alle universiteiten eigenlijk in de wereld, die zijn al eeuwen bezig met onderzoek en met onderwijs. En dat heeft altijd al een internationale component gehad. Hè. Dus een van de allereerste universiteiten heeft in Bologna, of staat nog steeds in Bologna. En toen kwamen eigenlijk al vanuit de hele wereld daar onderzoekers naartoe om daar les te geven, om daar te leren, om daar onderzoek te doen. In die zin is dat eigenlijk niet veranderd. We zitten alleen nu in een veel globalere samenleving. En ik zou zeggen, gebruik nou het feit dat we een universiteit zijn als student. Gebruik nou ook het feit dat we hele goede netwerken hebben. Om zelf gewoon veel plezier te hebben en ook gewoon het beste van het onderzoek en onderwijs wat je hier op de campus kunt krijgen, maar ook bij onze partners. Probeer dat nou op te halen en probeer daar gebruik van te maken. En zie het niet als een bedreiging. Je begrijpt nu wat beter wat de internationalisering met de UT doet. Wil je meer van dit soort video's zien? Like dan onze Facebookpagina of abonneer je op ons YouTube kanaal. Dit was Student Report. Tot de volgende keer.